plotseling op het podium was verschenen. Het was ook een vrouw. Het eerste wat me aan haar opviel was haar formaat. Ze was kwaad. Nou, vandaag is een hele spannende dag. Dan hebben we de voorrondes van de nationale voorleeswedstrijden die door scholen door heel Nederland plaatsvinden. En vandaag hebben we hier de winnaars van de scholen in het gebied tussen een aantal gemeentes. En daar gaan we vandaag winnaars kiezen en die mogen naar de provinciale verkiezingen. De telefoon vormt een hindernis voor hem. Ik pak hem vast, ik til hem op en neem hem mee de gang in. Laat me los, piept hij. Zeg, je bent toch zogenaamd een goeie man. En waar letten jullie als jury zijn er dan op bij het voorlezen van de kinderen? Nou, is het een mooi verhaal? Kunnen ze rustig dat voorlezen? Maar ook kunnen ze door hoe ze voorlezen mij denken, oh wat een mooi boek. Dat wil ik straks ook gaan lezen. En dit zijn duidelijk winnaars van de scholen. Echt heel goed gedaan. Allemaal. Ja? En een mooi pakketje. Er zit een boeklamp in het pakket. Ik heb hier een voorleeswedstrijd gedaan en dat bestaat uit een paar rondes en die heb ik gewonnen. Samen met mijn oorvanken. Ja. Nou, ik had het net verwacht en ik vond het wel heel spannend, want ik zit ook helemaal te trillen een beetje, maar toch gaat het wel goed, denk ik. Ik ben hilarisch. Mooi hoor.